Het lieke zo mooi, krijgt naar de renovatie. Het oude schelpenpaad vervangen door grind. Maar bij de eerste begrafenis, Aroene Sneun, ging het helemaal mis. De deergravers konden de baar met de kisten haast net vooruit krijgen. Nou, ik vind het verschrikkelijk, want er is net op te rennen. Als wij een begrafenis hebben, dat jouwt niks, dan we gingen we zaaien 5 dragers van hun eigen en ik weer erbij en de boven. Maar we moesten scoren om er terug te komen. Nou, er was een vrouw met een rollator, die hebben mij tapijten hebben onder de graaf staan en dan had die vrouw daar rond afwest. En via kon die net komen om het graaf heen. Het grindpaad is online door Landschapsbeheer Friesland. Een klus van haast 12.000 euro. Nevens de kerken weer de afspraak dat er weer schelpen komen zoenen. Dat gebeurde net. Ja, weet ik net. Als dit nooit uitkeeper als goed zij de opdracht kregen had, weet ik niet. Maar dat bevalt je hem net. Nee, het bevalt dus helemaal niet. Want het is net in met te werken. Het komt wel op regen en de voortnoemen. Maar dit is net te doen. Hij wil nou zo gauw mogelijk een oplossing. Want de stjentjes komen echt net verster in de groen vanwege een anti-watteldoek onder de grindlaag. Ze hebben u beloofd dat het seizoen hier weer komen, maar er gebeurt niks. Je hebt jaren niks. Nee, we jaren helemaal niks. En dit moet wel gauw verhoren. Jawel. Landschapsbeheer Friesland wil net voor de camera reageren, maar ziet het naar een oplossing. Zo lang rotten de deergravers van Heim terug.